Ik ben hier in het oudste gedeelte van Amsterdam, in de Heintje Hoeksteeg, midden op de Wallen. En hier bevindt zich een parel waar heel veel mensen langslopen en geen idee hebben wat het is. Een oude katholieke schuilkerk, Onze Lieve Heer op Zolder. Een bijzondere historische plek. En ik heb nu afspraak met Bert Jonker, hij is expert en hij gaat mij een fascinerende, heeft hij gezegd, rondleiding geven. Bert, zo. Hallo. Goedemorgen. Ja, goedemorgen. Goedemorgen. Ja, ja, midden op de Wallen, hè? Zeker. Het is een mooie ochtend. En nog een oase van rust. Ja. Nog wel? Nog wel. Dat wordt aanzienlijk drukker natuurlijk. Hè. Er zijn veel toeristen hier, maar nu zo in de ochtend is nog te doen. Fantastisch. Ja. Ja, en hier is dus Ons Lieve Heer op Zolder. Hier op Zolder. Dit is trouwens heel vrij recent, deze ingang. Dit is een nieuw pand. Dit pand is 4 jaar oud. Ja. Hier zijn dus altijd faciliteiten geplaatst, de winkel en de kassa. Die vroeger allemaal in het oude pand waren aan die kant. Die kant? Dat is het eigenlijke museum hier. Dat is een museum? En daar bovenin is die huiskerk. Ja. Waar dus van de buitenkant totaal niets van te zien. Niks van te zien is. En dat was ook de bedoeling, dat het niet zichtbaar was aan van de straatkant. We gaan zo het hele verhaal horen. Maar we gaan nu dus via deze moderne nieuwe ingang. Ja, ja. Hier naar binnen. Ja. Ja. Nou, dit is echt dit is nieuw. Dit is nieuw. Dit is geopend in september 2015. Door wie is het? Door de koningin. Koningin Maxima heeft dit geopend. Oh, bijzonder. Ja. Maar hoe komen we dan nu uit bij het, het authentieke dat museum? Dat oude huis, dat is 400 jaar oud. Precies. 400 jaar oud, ja. Tussen die twee huizen loopt een steeg en de verbinding is onder straatniveau. Dus daarom gaan we nu eerst naar beneden en dan gaan we onder de steeg door naar het oude huis en daar klimmen we weer naar boven. We gaan naar de diepe krochten. Zo is dat. Van de geschiedenis nu. Ja. Dit is de ruimte waar de bezoekers worden ontvangen. Okay. Hier krijgen ze een audiotour en er is een inleiding. En daarna gaan ze verder naar het oude huis. Dit lage gedeelte hier, dat is dus waar boven de steeg is. Ah, dus hierboven lopen de mensen. Dus dit is het nieuwe huis en daar aan die kant is het oude huis. En hierboven is ook maar een weg. Wat grappig. Ja, dus we staan hier echt onder de steeg. Ja. Ja. En hoeveel mensen komen hier jaarlijks? Jaarlijks zo'n 120.000. Nou, dat is toch wel aardig veel. Ja. Dus dat lijkt me veel. Het is redelijk druk. Het is zo'n 300-500 per dag. Gemiddeld. Het zijn natuurlijk rustige perioden en wat drukkere perioden. Ja. Zijn het buitenlandse toeristen of zijn het ook Nederlanders? Ja, ongeveer 30% zijn Nederlandse bezoekers. 30% van Nederlands? En 70% zijn buitenlandse toeristen. En hoeveel Amsterdammers? Dat weet ik niet van die 30%. Nee, het is al een flink aantal. 5% krijg je door. 5%? Ja. 5% is Amsterdammer, hè? Ja. En dan loop je dus, zet het ook bij een pleis op de Dam. Mensen lopen gewoon er langs en gaan niet naar binnen. Dat is ook zo. En die zeggen het Ja, dan? Veel mensen kennen de naam Onze Lieve Heer op Zolder. Kennen ze wel? Van het bestaan af, maar komen hier dan niet. Dat is dan, zo gaat het vaak. Maar na vanavond, maar na dit vind dat ik zou wel. Best eens kunnen, Dat zou best eens kunnen, ja. Oeh, ja, dan gaan we omhoog. Van nieuw naar oud. Van nieuw naar oud, inderdaad. We betreden nu eigenlijk de mooiste kamer in het huis. Oh ja, is het zeker? Ja. Deze kamer is dus zo, zoals hij nu hier te zien is, is hij uit 1662. Jan Hartman kocht dit pand in 1661, toen ging hij ook verbouwen. Behalve die kerk ging hij ook deze kamer hier veranderen. Hij ging hier natuurlijk wonen met zijn gezin. Dit was zijn mooie kamer, zo'n receptiekamer voor zijn gasten. En wie was Jan Hartman precies? Jan Hartman was een zakenman, zouden we nu zeggen. Ja. Hij kwam uit Duitsland, uit Coesfeld. Hij kwam eigenlijk als jongen hier, was nog maar een puber, met zijn oudere broer. Hij vluchtte waarschijnlijk voor de ellende van de 30-jarige oorlog in Duitsland. De godsdienstoorlog. Ja. Veel geleed daar, veel gruwelen. Hij kwam naar Amsterdam. Amsterdam was tolerant en vredig, dus hij kwam hier naartoe. Begon heel simpel, als bakkersleerling, maar daarna ging hij in zaken. En dat deed hij goed, of hij had geluk. En hij werd betrekkelijk rijk. Niet superrijk, maar betrekkelijk rijk. Hij kon dit pand kopen hier aan de gracht voor een bedrag van 16.000 gulden. Toen, omgerekend nu? Omgerekend, dat is nu, dat valt reuze mee. Dat is nu in euro's ongeveer een kwart miljoen. Oh, dat is helemaal niet duur. Dat is niet duur. Dat is helemaal niet duur als je nu kijkt naar welke astronomische bedragen nu worden neergeteld voor. Precies. Maar dat, ik vind het wel interessant van Hartman, want dat zegt, hij was katholiek, hij vluchtte naar toch het protestantse republiek, want dat was het wel dan, en kon toch carrière maken. Hij kon carrière maken. Hij kon geld verdienen. Hij kon geld verdienen, dus economisch konden katholieken hier wel
hun weg vinden en ze konden geld verdienen. Ze konden tamelijk rijk worden, hoewel de meerderheid natuurlijk arm was. Hè? Ja, ja, ja. Maar enkele konden dat wel. Maar politieke macht zat er niet in voor katholieken. Wat hier wel grappig is om te zien is dit wapen hier boven de haard. Dit wapen is zijn familiewapen. Maar dat heeft hij zelf zo gecomponeerd. En hij was gewoon een bakkers... Hij is Spaanse bakker. Hij kwam van een arme of bescheiden achtergrond, had hij. Dus kijk, als je nu tot een nouveau riche behoort, dan moet je ook een familiewapen hebben. Ja, hij moet een wapen hebben. Dus dit heeft hij zo gemaakt. Ja, dit bakje is een kompas. Zijn vrouw kwam uit een familie van kompasmakers. Dit zijn uiteraard geen letters. Dit zijn haken om een pot boven het vuur te hangen. Zo'n S-vorm. Oh, hoe denk je niet? Kun je een pan boven het vuur hangen. Een symbool voor huiselijkheid en gezelligheid. Hè? Een warme haard. Katholieken zijn altijd heel gezellige mensen. Ben je ook zelf katholiek? Nee, ik ben protestant opgevoed. Echt waar? Ik ben Lutheraan opgevoed. Ja, ja. Ja, ik ben wel katholiek, dus ik voel me gelijk hier thuis. Oh, je bent katholiek? Ja, ik ben echt... Oh, dan ik ben echt, weet je waar je bent, ja. Ja, ik weet dat is een goed Maria. Precies, ja. Goed. Wat een aardig aspect is hier zijn deze objecten. Deze hebben een bepaalde functie. Weinig mensen weten dat. Mag ik even raden wat het is? Je mag raden wat het is. Oh, maar jij weet het misschien wel? Of nou, ik weet het niet. Nee. ja, hier moet iets worden opgehangen. Ja. Niet? Ja. Ik zie Mark aan nee klikken. Je voeten te warmen, toch? Zo is het. Oh, je voeten te warmen? Mark weet het, ja. Dit is om hier zo op aangename wijze te hangen bij het vuur. Zo. Ach, gaat toch op? Echt? Ja. Ging het zo? Zo is dat. Dus je hebt hier gewoon houvast, zoals je ook in de tram staat. Nee, wat grappig. Dus jij hangt daar en we kunnen zo prettig converseren, terwijl we allebei op relaxte wijze zo bij het vuur staan. Nee, dit heb ik echt nooit geweten. Dat is, zo is het, ja. Ja. En dat je dit weet, Mark? Ja. Weinig mensen weten dat. Mijn compliment dat je het weet. Ja, complimenten. Ja, ja, ja. We gaan nu op weg naar de kerk. De kerk. Hier zie je de kerk. De verborgen parel. De verborgen parel. En veel mensen verwachten een kleinere ruimte. Hè? Dat is natuurlijk vrij groot. Ja, het is toch heel bijzonder hoor. Ja. Er zijn drie verdiepingen. Het zijn drie verdiepingen. Je ziet hier twee galerijen. Ja. En Hartman liet het bouwen in 1661. Toen liet hij het hier aanleggen. Precies. Aanleggen. Ja. Maar hoeveel woonhuizen waren dit? Het waren drie woonhuizen, maar dan in de diepte. Kijk, hier was een muur waar die eerste bank staat hier. Dit was het einde van het grachtenpand. Ja. Op deze plek. Dat heeft hij doorgebroken. Dus het altaar staat nu in een andere woning, in een steegwoning, met de voordeur in de steeg aan deze kant. En achter het altaar was weer een woning. Dus hij kocht twee steegwoningen erbij. Hij kocht in totaal drie huizen. En wat was de beweegreden? De beweegreden voor hem om die kerk te gaan bouwen? De beweegreden was dat hij kijk, katholieken mochten wel huiskerken hebben van de Calvinistische overheid. En er waren enkele katholieken die konden dat financieren. Die deden dat dus ook. Die kochten zo'n grachtenpand, gingen daar wonen en bouwden boven een kerk. Dit was niet de enige, er waren er wel zo'n 20. 20? Ruim 20 van deze huiskerken. Begin 18e eeuw waren er zoveel. Ja. En dat is de enige die het overleefd heeft? De enige die in die vorm, hè, dus een pand, een grachtenpand, beneden woonhuis, boven de kerk. Dan is dit de enige nog. Wat maakt dit nu een katholieke kerk? Een katholieke kerk. Nou, wat maakt dit nu katholiek? Kijk, aan die kant konden katholieken niet veel verfraaien. De ramen daar zijn ook geen glas in lood. Het zijn gewoon hele bescheiden ruiten. Omdat aan de buitenkant dus niet zichtbaar mocht zijn dat hier een kerk was. Ja. Uiteraard ook geen toren met klokken. Helemaal niet. Maar hier konden ze wel los dingen verfraaien. Het is een barok altaar. Je ziet daar zo'n tabernakel, hè, voor de gewijde hostie, om de gewijde hostie op te bergen. Zo'n kruisbeeld met Christus daarop. En daarbovenaan in dat stukwerk daar God de Vader. Kijk, het centrale deel in een katholieke kerk, hier ook, is het altaar. Het gaat om de Eucharistie, om de communie. Dat is het centrale thema. En lichaam van Christus. Lichaam van Christus. Dus de Eucharistie, dat is het centrale thema in een katholieke mis. Dus het altaar staat centraal. Bij protestanten staat de preekstoel centraal. Bij protestanten gaat het om de uitleg van de Bijbel. De Bijbel. De exegese. De Bijbelteksten. Precies. Maar bij toch de vraag. Het is een huiskerk of een schuilkerk. Ja. Maar hoe geheim was het? Ja. Het was dus niet echt geheim. Nee. Het wordt vaak geheim genoemd, deze kerk. Maar dat woord staat eigenlijk alleen op de architectuur. Ja, als je buiten staat, dan zie je niks van het feit dat hier een kerk is. Ja. In die zin was het geheim, maar niet in de hoofden van de mensen. Iedereen wist het. Wat een prettige omstandigheid hier, was dat er een steeg aan de zijkant was.
Dus de bezoekers van de mis, die gingen door twee deuren in de steeg hier naar binnen toe. Dus niet via de grote oude Zuidse... Precies, dus aan de grachtzijde zag je dat eigenlijk niet. Mensen gingen de steeg in en gingen daar naar binnen en ook weer naar buiten. Het was een aardig grote groep in Amsterdam. Ja, er waren toen deze kerk opende, waren er zo'n 150.000 inwoners in Amsterdam. En 30.000 waren katholiek. Dus 1 op de 5 was dus katholiek. 20% was katholiek. Ja. En dat moet toch wel toch volgens mij een aardig grote groep. Ja, en die moesten allemaal naar de kerk. Dus er was hier ook niet één mis op zondag. Nee. Maar iedere dag van de week waren hier twee missen. Iedere dag twee missen? Twee missen en op zondag 4. Er waren dus 16 missen per week. Oh my god, 4 missen. En per mis waren er aanwezig zo 150 mensen zo. Andere tijden? Meer dan 100 in ieder geval, per mis. Ja. Ja. Er moet toch ook best wel een vernedering zijn geweest, of vernedering tussen haakjes voor die katholieken, dat ze eerst het katholieke geloof was, het enige christelijke geloof in de westerse wereld. Ja. Amsterdam als een van de laatste steden eigenlijk in 1578, vrij laat. Ja, ja. En opeens gelijk vanaf seconde 1 en zo van... Ze waren al hun kerken kwijt. Minderheidspositie. Ja, alle kerken waren ze kwijt. Het openbare katholieke leven stopte. Er was ook geen bisschoppelijke hiërarchie meer, dus geen bisschoppen. Priesters werden hier naartoe gezonden, vooral uit Vlaanderen, om het katholieke leven nog enigszins gaande te houden. Een aartsbisschop in Utrecht en bisdom kwam pas weer na 1850. Ja. Dus het heeft nog aardig wat eeuwen geduurd voordat het weer... En toen gingen ze weer, kwamen ze met Pierre Cuypers, hè? Zo is het. Toen kwamen alle kerken weer als paddenstoelen uit. Toen werd de kerk daar gebouwd, de Nicolaaskerk, Nicolaas centraal, de opvolger van deze kerk. Want dat is niet nog aardig. Deze kerk is natuurlijk een Nicolaaskerk, gewijd aan Nicolaas. De oude kerk aan die kant... was ook een Nicolaaskerk. Maar die is protestant. Maar die werd bij de alteratie protestant. Hè? En die heette toen trouwens ook de Oude Kerk vanaf dat moment. Daarvoor heette die kerk de Nicolaaskerk. Die was gewijd aan Nicolaas. Maar dat is natuurlijk geen protestantse naam. Nee. Een heilige, dus dan noemen ze de Oude Kerk. Maria. Ach, natuurlijk. Ja, onder de vrouwen en gezegend is Jezus, de vrucht van uw schoot. Heilige Maria, moeder van God, bid voor ons zondaars, nu en in het uur van onze dood. Amen. Ja, Maria. Dit beeld is wel in die zin bijzonder, omdat het behoort tot de oorspronkelijke inventaris van deze kerk. Dus dit is van de 17e eeuw? Dit is een 17e eeuws beeld. Misschien ouder, maar in ieder geval, het staat hier al. Nou, de kerk is wel geopend, was al actief in 1662. Sommigen zeggen een jaar later, maar waarschijnlijk al in 1662 actief, hè. En dit beeld is van de 70er jaren. Dus kort na de opening was dit beeld al aanwezig. Heel mooi. Ze staat op de maansikkel. Ja, ze is ook koningin van de hemel. Ze is koningin van de aarde, maar ook koningin van de hemel. En moeder gods. We staan nu in die tweede steegwoning. Oftewel het derde pand, hè, dat hij kocht. En dat kocht hij voor de priester. De priesterwoning. Ja, die woonde hier. Daar sliep hij. Deze ruimte is dus weer 17e eeuws. Hè? Een 17e eeuwse gedeelte. Die vloer is ook, dat is een originele 17e eeuwse marmeren vloer. Ja, uniek zeg, bijzonder. Ja. Maar dan had hij wel best een druk bestaan dan. Als je dan elke dag twee missen had. Ja. En 4 op zondag. Ja. Met 150 man. En dan zijn we weer op... Ja. In het begin, zo is het. Net waar je arriveert. Waar je binnengekomen bent. Bert, mag ik jou echt super hartelijk bedanken. Het was me een genoegen. Ik heb het heel graag gedaan. Fantastisch. Ik heb echt een mooi beeld gekregen ook over de, goed zo. Dus deze huiskerk en de katholieken in de Gouden Eeuw. Ja. En het is gewoon nogmaals, het is een prachtig gebouw. Hier moeten meer dan 5% Amsterdammers. Dat moet lukken, hè? Ja, het moet. Want dit is echt een fantastische plek hier op de Wallen. Ik kan nog één toevoeging noemen. Ja. Momenteel werken we ook veel met het begrip tolerantie hier. Ja, tuurlijk. En mijn collega aan deze kant kan daar nog iets meer over vertellen. Dus ik verwijs je nog ook even naar haar. Mijn collega. Anouk? Hi. Ja, ik word naar jou gestuurd. Ja, ik ga jullie wat vertellen over Voices of Tolerance. En Anouk, jij bent hoofd van educatie? Of? Ja, ik ben hoofd van educatie en wij werken eigenlijk met ons team... educatie voor het basisonderwijs en voor het voortgezet onderwijs. Allerlei educatieve programmering waarbij religieuze vrijheid en tolerantie centraal gesteld wordt. Ja, we gebruiken eigenlijk de geschiedenis, het verhaal van de kerk. Hè, waarbij je natuurlijk ook de vraag kan stellen van hoe vrij was je eigenlijk, hè, als je je moest verstoppen voor je geloof.
gebruiken wij omdat het eigenlijk nog steeds heel actueel is. Okay. Dus in 2015 is natuurlijk dit hele nieuwe pand er gekomen. En toen is het initiatief eigenlijk genomen door Museum Ons Lieve Heer op Zolder. Dat was toen in samenwerking met het Amsterdam Museum. Om rond het thema tolerantie, dus vanuit het verhaal natuurlijk van de kerk, om daar iets mee te doen voor middelbare scholieren. Breder te trekken dan alleen maar een historische museumplek. Maar dat... Ja, het eigenlijk maatschappelijk relevant te maken. Exact, want het is natuurlijk nu echt heel erg actueel. Best wel veel polarisering en het hele maatschappelijke debat is... wordt soms ook wel wat heftiger en ja, daar spelen we dan op in om de jongeren daar echt over na te laten denken en met elkaar in gesprek te laten gaan, maar ook ons input te geven van hoe wij ons kunnen profileren met ons museum als het gaat over deze thematiek. Ja. Van wie is de maker hiervan? De maker is Eran Shakin, Israëlische kunstenaar en hij tekent eigenlijk steeds drie figuren, een moslim, een christian en een jew. Maar ze zijn eigenlijk helemaal gelijk aan elkaar, dus hun identiteit is niet helemaal duidelijk. En zij gaan samen op zoek, gaan de wereld in, bezoeken allerlei plekken. Ze gaan samen op zoek naar Gods liefde en kijken wat het voor hen betekent. Ik heb net voor Bert een hele mooie tour gehad in de kerk, maar ik had dit niet willen missen. Nee, dus, een mooi onderdeel erbij. Nou, dit was dus echt een hele bijzondere rondleiding hier in Ons Lieve Heer op Zolder. Met dus hier links dan de huis/schuilkerk voor de katholieken. En hier dan de nieuwe ingang met hierboven de Voice of Tolerance, dat educatieve project. Waar toch de hele maatschappelijke relevantie van tolerantie en godsdienstvrijheid tot uiting komt. De oude, toch de Nicolaaskerk. En we gaan nu naar de nieuwe Nicolaaskerk toe. Want in de 19e eeuw was deze onbruikbaar geworden. En werd deze prachtige, en je kunt hem een beetje al zien, deze kerk gebouwd. Vlakbij het Centraal Station. En daar gaan we nu een afsluitende blik op werpen. De basiliek van de heilige Nicolaas. En dit is de derde Sint-Nicolaaskerk. De allereerste was de oude kerk op aan de Wallen. De tweede is de Sint-Nicolaaskerk, Ons Lief Heer op Zolder, waar we net geweest zijn. En dit is dan de derde grote kerk, gebouwd eind 19e eeuw. Dit was Bart's bezoek, dames en heren. En graag tot de volgende keer in een andere mooie historische plek, waar dan ook. Tot ziens. Zo, het is de 19e eeuw. Nederland wordt bedreigd door een mogelijke vijand. Wat doe je dan? Typisch Nederlands. Je zet gewoon een deel van Nederland onder water. En een van die gebieden waar dat gebeurde, was hier in Fort Asperen.